André, van harte gefeliciteerd. Jullie zijn hier vanmorgen heropend op een hele mooie plek. Ja, dat klopt. En na 23 jaar ben ik blij dat ik weer aan het werk kan. Want je hebt 23 jaar gezeten in het pand waar nu Jumbo uitgebreid heeft, hè? Ja, 23 jaar. Daarvoor heb ik bijna 7 jaar bij Jan Kerkhoff gewerkt. En 23 jaar heb ik zelf daar een schoenmakerij gehad. En nu zit je in het voormalige pand van Keizers, hè? Achter Bakkebaard. Dat is een heel mooi plekje. We zijn er zeer tevreden mee. Ja, zo heel veel staat er ook niet leeg, gelukkig in Haaksbergen. En ik ben blij dat ik deze kans kreeg van Jean-Paul om hier te mogen beginnen. Tot de hele dag gaan we wel door. We zijn hier een aantal dagen aan het werk geweest. Alle inpakken en alles inrichten. Het loopt de hele dag hier zo door. Ja. Ik denk dat jouw klanten je gewoon zo kunnen vinden, ook al zit je in een hutje op de hei. Ik hoop het wel. Ik hoop het wel. Ja, we hebben een heleboel warme reacties gehad van mensen die op Facebook en in huis. En je bent op een gegeven moment gesloten op je oude plek. En heb je een aantal weken vakantie gehouden? Ja, een aantal weken zijn we mooi bijgekomen. Ja, maar de laatste weken zijn we ook druk geweest met het inrichten en het allemaal weer voor elkaar krijgen. De machines zijn opgeknapt. Het loopt allemaal weer goed. Je hebt meteen van die gelegenheid gebruik gemaakt om alle machines even na te kijken. Ja, ja, die zijn allemaal laaggekeken, opgeknapt, schoongemaakt. Ja, het draait weer fantastisch, mag ik zeggen. Ja, dat zijn loodzware machines, inderdaad. Ja, vooral deze, die opstelling, dat is echt zwaar. Maar hadden we ook goede hulp bij, dus dat ging allemaal goed. Mensen die komen hier ook niet winkelen, zeg maar. Ze komen hun schoenen brengen, een praatje maken. Ja, maar het is hier wel een druk gebied. De medicamenten, de krenzen en Bakkebaard. Het loopt Albert Heijn, het loopt steeds door. En ik vond het wel fijn dat er een gratis parkeerplaats hier is. Jij bent echt op een hele natuurlijke manier begonnen met jouw vak, hè? Ooit als vakantiehulp? Eerst in Enschede, op Winkelcentrum Zuid. Zijn we, als jongen ben ik daar begonnen. En toen ben ik bij Kerkhoff aan het werk gekomen. En daar heb ik het vak eigenlijk geleerd. En Kerkhoff die zat ook in het pand naast de Lintlo, hè? Ja, inderdaad. Bij de Jumbo, daar zaten wij in totaal al 30 jaar. Ja, hij heeft ook een aantal jaren nog bij ons gewerkt. Volgens mij tot zijn 75ste heeft hij nog bij ons gewerkt. Ja. En hij is, neem ik aan, ook al hier wezen kijken? Ik verwacht hem wel binnenkort. Ja, ja, zeker. Ja, ja. Doe maar een Duitsstalig slagen.